Hallo allemaal, hartelijk welkom bij weer een video over lasergraveren. In het hele begin, toen ik mijn eerste laserjobs deed en ik eigenlijk nog niet gewend was met een laser te werken, heb ik een keer een video gemaakt over het laseren van een landkaart op hout. Op die manier kun je heel gepersonaliseerd een landkaart maken van elk believig gebied van de hele wereld. En je kunt dat ook helemaal aanpassen. Ik heb toen die video gemaakt, maar daarbij heb ik het proces niet echt laten zien, realiseer ik mij. Bovendien had ik me het plan opgevat om de komende tijd een paar dingen met acryl te gaan doen. En een van die dingen die ik met acryl wil gaan doen is op een verlichte basis een acrylplaat met daarop de landkaart van de wijk waar ik woon en leef en de dingen doe die ik doe, met name discgolf bijvoorbeeld. Hoe maken we dat nou? Hoe maken we, om te beginnen, een laserbare landkaart? Hoe bewerken we dat verder zodat het ook goed te gebruiken is in Lightburn? En tot slot, hoe laseren we dat en hoe ziet het er dan aan het eind van de rit uit? Dat wil ik vandaag gaan laten zien. Ik zeg erbij dat normaal zou ik dit gaan doen en het dan zeg maar traceren, zodat je een lijnenspel krijgt, zeg maar. Ik wil proberen hem toch iets anders te maken in de zin van het lijnenspel zal er zijn. De wegen zullen lijnen zijn. Maar ik maak het als een afbeelding en dat, of dat gaat lukken. Ik weet het niet. We gaan het proberen. En ik wil jullie alvast heel veel plezier wensen bij het kijken naar die video. En misschien brengt het je ook weer op ideeën voor iets wat je zelf kunt doen. En dat kan je dus doen met hout, met leisteen. Bedenk het maar. Elk materiaal wat je kunt voorzien van een afbeelding of van een lijntekening. En want je kunt dit dus ook als lijntekening doen. Is een mogelijkheid. Ik ga kijken of dit gaat lukken. Alvast bedankt voor het kijken en veel plezier. Zo, om een landkaart te maken op acryl heb je natuurlijk de landkaart nodig. Dan kun je zeggen, want dan kun je een foto van maken, maar dan moet je het doen met de resolutie die je uit die foto krijgt. Dus we gaan een website gebruiken om die foto te creëren. Een paar dingen die van belang zijn. Je moet natuurlijk weten waar je die kaart van wil maken. Nou, dat mag je zelf bepalen. Dat kan je stad zijn, je plaats, je land, je omgeving. Ik woon in de stad. En dat betekent dat het de wijk wordt waar ik woon. En dat is de wijk Rijkerswoerd in Arnhem. Tweede wat je moet weten is natuurlijk de maat van het acryl wat je gaat laseren. En die maat van dat acryl is in mijn geval 17 centimeter hoog en 24 centimeter breed. Goed, we gaan naar de website snazzymaps.com. Snazzymaps.com. Ik zal een link plaatsen onder de video in de beschrijving. Om bij Snazzymaps te kunnen werken, moet je je aan het eind van de rit zul je merken dat als je alles klaar hebt en je bent gebouwd en je wilt de foto downloaden, dan moet je je registreren. Geen zorg, je bent die data niet kwijt. En dat registreren is kosteloos. En die kosteloze versie die levert op dat je 10 kaarten per dag mag downloaden. Nou, dat is een flinke hoop. Mocht je meer nodig hebben, neem ik aan dat er wel iets van een betaaloptie zal zijn. Geen idee eigenlijk. Wat gaan we nou doen als we op die website zijn? We gaan hier bij Snazzymaps naar Create a Style. Oftewel, maak een stijl van de kaart. Daar klik ik aan. Heel toevallig, omdat ik zojuist die kaart natuurlijk al geproduceerd heb, staat de regio waar ik woon al kant en klaar. Maar hier zijn een heleboel dingen die we eigenlijk zo helemaal niet kunnen lezen. Denk maar eens aan al die teksten, zoals hier Maarten van Rossum of Coa Arnhem of wat dan ook. Wij kiezen hier de default map. Base your style of the default Google Maps style. Oké, klik ik op. En dan krijg ik hier een heleboel opties. En dit is heel persoonlijk wat je nu gaat doen. Maar wat je gaat doen, je gaat kijken van wat wil ik aan en wat wil ik uitzetten. Nou, even gaan kijken. Administrative. De geometrie. Die kan je uit, aan of versimpeld zetten. Nou, die ga ik even op versimpeld zetten. Even kijken wat er gebeurt. Er gebeurt nog niet zo heel veel. Ik wil de labels uit hebben. Die wil ik niet hebben.
gebeurt nog niet zo heel veel, maar wel iets. Er is wel iets veranderd. Ik zal het nog een keer laten zien. Als ik hem even op aanzet, dan zie je dat er dingen tevoorschijn komen die bij off gaan verdwijnen. Of veranderen, hoe je het ook wilt. Dan kan ik per land gaan kijken. Dus zeker als je een hele grote kaart maakt. Is niet zo interessant natuurlijk. Lokaal wel. Lokaal, dus provincie heeft ook niet zoveel zin. Gaan we dezelfde grap doen. Geometrie. Die zet ik op versimpeld. Nog steeds niks veranderd. De labels zet ik op uit, want ik wil geen teksten eigenlijk erin hebben. Ja, ik wil er wel een tekst in hebben, maar die maak ik straks handmatig. Neighborhood. Eigenlijk hetzelfde verhaal. Het is net wat je wil. En je kunt het maken zoals jij het wilt. Je ziet nu niet zo heel veel veranderen, maar zometeen gaat dat wel gebeuren. Moet je maar eens gaan opletten. We gaan naar de landscape. En dan pakken we de natural, oftewel het natuurlijke landscape. Dus hoogte en dat soort dingen. En die zet ik eens even op off. Ah, kijk, dan zien we een hoop veranderen. Ik zet hem nu weer aan. Ik zet hem op simplified. Labels ga ik uitzetten. Nog steeds niet zo heel veel veranderd, hè? Oké. Gaan wij door naar, eens even kijken, points of interest. Want dat is een heleboel wat hier staat. Geometrie, uit. Oh, is dat handig? Denk het niet. Misschien op simplified zetten. Maar wat we wel gaan doen, we gaan die labels op uitzetten. Ah, kijk, dat wordt al interessanter. Maar we zien nog steeds straatnamen en bijvoorbeeld hier het woord Immeloplas. Oké. Dat was point of interest. Dat kan ik dus ook per soort doen. Hè. Ik kan ook zeg maar bepaalde delen uitzetten of niet. Oké. We gaan naar de straten. De roads. De geometrie. Als ik die uit zou zetten, verdwijnen de straten van mijn scherm. Dat wil ik natuurlijk niet, want die wil ik juist hebben. Ik zet hem wel op simplified, denk ik. Of zet ik hem op on? Even van de... Nou, on is ook wel goed, zeg maar. Labels, dat zijn die straatnamen. Die wil ik uit hebben. Voilà, straatnamen zijn weg. Even kijken. Dan krijgen we stations en dergelijke. Okido. Is dit mooi? Nee, denk het niet. Dus we moeten gaan kijken hoe we met kleuren bijvoorbeeld omgaan. Als ik nou die straten, die geometrie, en ik zet daar nou eens custom color. Kijk eens aan, dan gaan die kleuren van die straten veranderen. Die ga ik eens even op zwart zetten. Ah, voilà, wordt al een stuk beter. Wil ik het aan hebben of wil ik het versimpeld hebben? Versimpeld is mooier, zie je dat? De straten zijn dunner. En op deze manier kun je op allerlei manieren die kaart gaan bouwen. Ik heb trouwens nog steeds Immeloplas te staan. Niet zo'n goed idee. Dus ik moet even op zoek naar de optie water. Die zien we helemaal onderaan hier. En ook daar kan ik de labels weer uitzetten. En nu zijn we de tekst Immeloopark kwijt. Oké. Je kan dus met die kleuren spelen. Heeft een beetje te maken met hoe je hem gaat lezen. Als afbeelding of als lijn. Ik ga proberen hem als afbeelding te doen. En kijken of dat gaat werken. Nu krijgen we de situatie dat ik hem wil downloaden. Ja? Ik klik hier bij download the image. Nu moet je dus in principe gaan inloggen. En dan krijg je hier de dimensies. En hier kun je een beetje spelen met zaken als... je breedte en je hoogte van je object. Hou even in de gaten dat hieronder staat Google en nog wat informatie. En die willen we er straks niet op hebben. Dus je zou de hoogte best iets hoger kunnen zetten dan wat je standaard hebt. Ik heb het namelijk even uitgerekend. Stel dat ik dit op 1000 zet. Dat is het maximale aantal pixels. Ja, dus daar naartoe. Oh, 1000 had ik gezegd. Dan zou normaal gesproken... hoogtedimensie op 708 of zo moeten staan. Nou, die kunnen we rustig iets hoger maken. Dus die maak ik op 715. Zo. En de verschalingsfactor zet ik op 3 keer. En nou zeg ik, ik kan het downloaden. Even doen. Even tijd voor nodig in dit geval. Ik denk dat hij de kaart moet bouwen. Dat lijkt me ook mogelijk. Ja, hij is gedownload. Ik zet hem even op mijn bureaublad. Daar staat de kaart al die ik wil gaan gebruiken hoor. Maar even een nieuwe versie. Dus ik noem hem even Snazzy Image. Helemaal goed.
Hoppatee, opslaan die foto. Nu kan ik naar mijn bureaublad. En op mijn bureaublad doe ik die snazzy foto's. Die is nu niet zichtbaar, ik moet even vernieuwen. Waar ben je gebleven? Nou, ik ben de foto even kwijt. Die moet ik even zoeken. Ik ben zo bij je terug. Moment. Zo, de foto is gevonden. Hij was niet helemaal goed gedownload. Sorry daarvoor. Maar hier is die. Ik heb hem bewust op deze manier geopend. Want we zien onder in beeld, zien we dus staan zaken als Google en keyboard shortcuts en map data 2023 enzovoort enzovoort enzovoort. En dat willen we er niet onder hebben. Dus wat ga ik doen? Ik ga ons betrouwbare knipprogramma weer openen. Dus ik ga naar start. Ik druk bij zoeken naar knip in. Gewoon knippen, de knippen, de knip. Ik krijg een knipprogramma te zien als ik mijn muis zie. Ja, die zie ik. En ik druk opnieuw. En nou is het zaak dat we keurig netjes, dus niet die buitenrand meepikken, maar net aan die binnenrand blijven. En dan een vierkant trekken, waarbij we die tekst onderin net niet meenemen. Binnen. Voilà. Lijkt niet geluk, maar is wel geluk als ik de foto namelijk sluit nu en ik ga naar dat knipprogramma. Dan zie ik hier dat ik een foto heb zonder die informatie daaronder. Dit ga ik opslaan. Dat heb ik inmiddels al gedaan hier naar map nieuw. En dan ga ik, dat ga ik even nog een keer opnieuw doen. Ik ga hem alleen even anders noemen. Snazzy nieuw. Hoppakee, heb ik een PNG-bestand. Daar komt hij. Nu ga ik Lightburn openen. Nou, dan zijn we in Lightburn aangekomen. En wat we in Lightburn gaan doen, we gaan een rechthoek maken die de grootte van ons werkobject heeft. Die zetten we op een toolpad, dus op T1 of T2, net naar gelang. En dan gaan we hierboven even het slotje losmaken. En dan zeggen we dat de breedte is 240 en de hoogte is 170. Zo, dan zetten we het slotje dicht en we centreren even dat toolpad. Zo, nu gaan we die foto importeren. En dat is de foto Snazzy Nieuw. Daar hebben we dus zojuist die tekst onder vandaan gehaald. Hier hebben we hem. Hij is te groot, maar wat we gaan doen is eigenlijk heel eenvoudig, als we tenminste mogen, van het systeem. Want hij reageert weer niet. Even op pauze. Oké. We gaan namelijk de breedte instellen op 240. Dan zou die redelijk op maat moeten zijn. En dat klopt ook, dat zien we hier ook als we goed kijken. Zien we dat er een heel klein randje boven en een heel klein randje onder wegvalt. Wat we nu gaan doen, we gaan er een tekst in zetten. Dat doe ik hier in dat water. Daar zo. Even kijken, mag ik dat tekst? Die moet ik hebben. Zo. En ik ga dat noemen Arnhem Rijkerswoerd. Je ziet niks gebeuren, maar hij typt het eronder. En dat doet hij in die toolpad kleur. Dus ik klik hier met het pijltje, dan zien we hier die contouren verschijnen. Ik zet hem op zwart. En voilà. Ik ga hem wel kleiner maken. Ik vind dit groot genoeg. En ik ga een ander lettertype kiezen. En in dit geval kan ik al wel een beetje zeggen welke dat wordt. Dat wordt Bodoni MT. Maar daar heb ik voor gekozen. Daar kun je dus voor kiezen wat je ook wilt. Hele belangrijke stap. Om acryl te kunnen laseren, zullen we dat acryl eerst moeten zwart schilderen met zwarte tempera verf. En dus wat gaan we doen? We gaan straks op de achterzijde gaan we laseren. Waarom op de achterzijde? De voorzijde vlak en dus gewoon glad is veel mooier dan dat zeg maar aan de voorzijde wat weggelaserd is. Dat betekent dat we moeten gaan spiegelen. Dus we gaan de afbeelding aanklikken, die spiegelen we. Dat doen we met die knoppen hierboven, hebben we ook bij de vorige video gezien. Zo, spiegelen. Dat geldt ook voor de tekst. Alleen je zult zien dat dat een beetje raar is, want hij staat op de verkeerde plek. En dus gaan we die naar de goede plek toe slepen. Ja, hier zo dus. Oké, dan gaan we het de waardes meegeven die het moet hebben. En ik heb daarvoor gekozen bij mijn 10 watt laser. Ik weet niet of dat gaat lukken, we gaan het zien. 3000 mm per minuut. Bij 30 maximaal vermogen, 5 minimaal vermogen.
in 90 graden gelezen, dus van boven naar beneden. En maximum 254 dpi op grijswaarde. Daar heb ik voor gekozen. Of dat goed gaat, weet ik niet. Dat gaan we zien. Ja? De tekst Arnhem-Rijkerswoerd, die krijgt zijn standaardwaarde mee, die ik altijd gebruik bij een tekst van acryl. En wederom loopt mijn lightbulb een beetje vast. Ik weet niet wat er aan de hand is, maar goed. Die doen we met 3000 mm per minuut en met een power van 35%. En in beide gevallen natuurlijk maar één keer eroverheen en geen twee keer eroverheen. Daar komt die. 3000, 35% vullen. 254 lijnen per inch. 90 graden laser van boven naar beneden. Met bidirectionele vulling. Dat wil zeggen van boven naar beneden. Van boven naar beneden. En niet van boven en dan helemaal naar beneden gaan met niks doen. En dan weer omhoog. Dat is dubbele lasertijd. Ook hier één keer. En met deze settings. Dit ga ik opslaan. En ga ik die acrylplaat laseren. Die ik eerst nog met tempera zwart moet gaan schilderen. De volgende stap die rest is het schilderen met zwarte tempera verf van één kant van de plaat. En dat is de kant van de plaat die we gaan laseren. Normaliter zou je altijd zeggen zwarte tempera verf. Al heb ik het laatst een keer getest. En het gaat ook met wit. Maar ik ga zwart gebruiken, geen zorg. Wat we natuurlijk doen, we gaan van één kant de het beschermmateriaal verwijderen. Wees voorzichtig, acryl kan zeer snel beschadigd raken. Voilà, dat is eraf. Gaan we het neerleggen. Hier hebben we tempera verf. Kan je bij de Hornbach krijgen of gewoon bij andere doe-het-zelf zaken. Normaal doe ik het spuiten met een compressor. Dit keer niet. Dit keer ga ik het gewoon schilderen. Dus ik doe een laag tempera verf aanbrengen. En die ga ik uitsmeren met een sponskwast. Nou, je begrijpt dat dit niet heel spannend is om te gaan zien op video. En dat betekent dat ik de video stopzet en straks bij je terug ben als dit klaar is en droog is natuurlijk, want ook dat is belangrijk. Oké, het is geschilderd. We gaan het nu laten drogen. Probeer de laag zo egaal mogelijk aan te brengen. Daarom dat ik het normaal ook met een spuit doe met een compressor. Alleen het is me nu te koud en te nat buiten om dat te gaan doen. Dus vandaar dat ik het op deze manier doe. Het is waterverf, dus het is later simpelweg te verwijderen met water. En dat gaan we dan ook doen aan het eind. Plus dat natuurlijk zo'n verfkwastje ook heel simpel schoon te maken is onder de waterkraan. Nou, tot zometeen onder de laser. Goed, de volgende stap om over te gaan tot het laseren is de tape van de achterzijde verwijderen. En dat is wat ik nu ga doen. En als we dat gedaan hebben, dan kan de acrylplaat op de laser worden geplaatst. Zo, we hebben de acrylplaat in de laser gelegd. Hij ligt weer op een verhogingje, dus op van die plastic bekertjes. Reden daarvoor is dat we niet last krijgen van datgene wat eventueel weer kaatst vanaf de bodem. We gaan het kadreren, kijken of het op de goede plaats ligt. Gaan we even lopen aan te zetten nu. Nou, het ligt nog niet goed zoals je ziet. Dat ga ik goed leggen. En zodra dat klaar is, ga ik de job opstarten. En dan gaan we straks zien wat het resultaat gaat worden. Het werk met de laser is klaar. Vraag is nu, hoe gaat het eruit zien als we het in een LED-basis doen met gewoon wit, warm wit licht? Nou, gaan we eens even kijken. Het laserwerk zit erop. Zo ziet het er natuurlijk aardig uit, maar dit is niet wat we willen zien. We willen straks zien hoe het zit als die in een verlichte LED-basis geplaatst wordt. Nou, daarvoor zal ik hem eerst moeten gaan schoonmaken. Dat ga ik even off-camera doen. Het is waterverf. Dus wat je doet is hem eigenlijk gewoon in een bak met water leggen. Laat hem lekker eventjes weken. En dan wrijf je hem voorzichtig schoon met je hand. Wel even oppassen, niet te veel harde middelen gebruiken, want acryl krast heel snel. Nou, dat ga ik even doen. En als het dan klaar is, kom ik bij je terug. Het werk met de laser is klaar. Vraag is nu, hoe gaat het eruit zien als we het in een LED-basis doen met gewoon wit, warm wit licht? Nou, gaan we eens even kijken. Ja, het resultaat is niet 100%. We zien met name hier bovenin
Hier ligt water en een park, dus de kleuren zijn blauw en groen daar op de kaart. Daarnaast heb ik wat te dik de verf aangebracht. Dat zien we aan die strepen hier. En ook een beetje aan de vegen die erop zitten. Dat is allemaal de verf die er te zwaar opgebracht was. En die dus van invloed is geweest op de kwaliteit van het laseren. Maar één ding is duidelijk. Als je deze methode zou gebruiken en je doet het niet als een afbeelding, maar als een lijntekening, dan zul je absoluut een prima resultaat gaan krijgen. Ik ben er op zich redelijk tevreden mee. Het is niet perfect, maar het is weer een geslaagd experiment van hoe je een kaart kunt laseren op een LED-verlichting. Ik hoop dat je het leuk vond. Tot de volgende keer. Daag.